denk dat dat een belangrijk punt is. Dit is niet alleen een actie van Zomerhem, maar dus ook de andere gemeenten doen mee, zoals Eeklo, Maldegem en heel de regio van Damme. Dus alle gemeenten langs het Schipdom-comité doen mee. Schipdomkanaal, dat was vroeger de stinker, het Schipdomkanaal. Dat was een zwarte motorpoel, een vaart vol smeerlapperij, van Meentjesland tot aan de zee. Maar ik zei wel, dat was vroeger, want in de tijd dat ik hier woon, elk jaar was het een klein beetje properder. En het schijnt dat dat veel te maken heeft met de Europese wetgeving. Die niets met de burgemeester te maken hebben, mij versteld, en nog minder met de schip van openbaar werken, maar alles met de Europese wetgeving, waardoor dat het afvalwater van de fabrieken uit Zuidwest-Vlaanderen en uit Noord-Frankrijk toch een beetje properder werd. En kijk, voordat we het wisten, Schipdomkanaal, dat heet vandaag natuurschool, Schipdomkanaal. Omzoomd met lange bomen rijden zo goed als autovrij, van Meentjesland tot aan de zee. Maar dat wil natuurlijk niet zeggen, dames en heren, want ondertussen ontdekt je dat al onze vrienden die langs het kanaal wonen al 30 jaar in de miserie zitten. Al 30 jaar die dreiging, wordt dat spel nu verbreed of wordt dat spel nu niet verbreed? Al 30 jaar die vraag, hebben wij nu eigenlijk een containerhaven nodig in Zeebrugge of niet? We hebben in Antwerpen de grootste van de wereld, moeten wij nu in dat klein Vlaanderen ook nog een keer zo'n spel hebben in Zeebrugge? Schipdomkanaal, ze willen je verbreden, Schipdomkanaal. Ze gaan je betoneren tot een industriële vaart, van Meentjesland tot aan de zee. Het is dan weer dat ik zeg dat dat misschien wel de laatste keer is dat we op die brug kunnen zitten in een trek. Straks wordt dat hier een onwaarschijnlijke brug met een aanloop van 7 kilometer. Dat zal al beginnen in de vocht bij Lippenschinder. En dat zal stoppen ongeveer op de markt van Zomerhem. Dat gaat onwaarschijnlijk schoon zijn. De mensen gaan hier langs de kant komen zitten kijken naar de boten die gaan passeren. Met 7 containers boven elkaar. En de graffiti-spuiters die gaan terecht krijgen om daarop alle mogelijke tekeningen te spuiten. Dat gaat een creatieve ontplooiing zijn van de hele streek. Ach, dames en heren, alsjeblieft. Schipdomkanaal, we moeten je beschermen, Schipdomkanaal. We willen je bewaren als een feest voor wandelaars, van Meentjesland tot aan de zee. Want alles bij elkaar, dames en heren, en al die jaren dat we hier wonen, heeft het Schipdomkanaal beetje per beetje ons hart gestolen. Schipdomkanaal, je hebt ons hart gestolen, Schipdomkanaal. Je blijft ons steeds bekoren, vol met riet, vis en watervogels, van Meentjesland tot aan de zee. Riet, vis en watervogels, van Meentjesland tot aan de zee. En nog één keer, riet, vis en watervogels, van Meentjesland tot aan de zee. Voilà. Sorry voor de mensen die hier gaan blijven zitten.